brought you in touch with Paul van Zuylen? We have a friend called Joost van Ace, who's a very, very good violin player. He knows the people here, and they've started putting on concerts in this venue. And it's the last night of our tour of Holland and Belgium. So we're feeling tired but happy. I am Richard Krajicek. Ik begrijp net van een van de leden van de band dat ze via jou hier in Nederland terecht zijn gekomen. Ik heb de New Rope String Band eigenlijk al leren kennen. Ik denk toen ik op de middelbare school zat, op mijn 18e, nog in hun oude vorm. En toen ze nog de Old Rope String Band heten. Ja, ze hebben een carrière achter de rug die je misschien een beetje zou kunnen vergelijken met Mini en Maxi. Veel Engelse humor, slapstick, een beetje acrobatiek. Ze hebben mij met mijn eigen band in 2011 geholpen om een tournee in Engeland op te zetten. Toen hoorde ik dat ze hier kwamen, omdat ik dan ga ik ze terug een paar optredens bezorgen. Ik zou willen zeggen, ik heb een heel kleine pimmel. En wat vind jij er vanavond van? Ik vind het heel erg leuk, ja. Heb je al van ze gehoord? Ja, mijn moeder is al heel lang bevriend met ze, dus ik heb al meer optredens gezien. Mijn moeder zit zelf namelijk ook in een band, dus die heeft ze daar via festivals ontmoet. En sindsdien hebben ze contact en dat is al 30 jaar of zo. Wat vind je ervan? Ja, erg verrassend voor de maandagavond. Zo, ja, erg leuk. Ontzettend veel humor. We hebben onze zoon van 13 meegenomen. Die zag erin van, moet ik mee? Het zal wel wat wezen. Ja, het zal wel wat wezen. En zelfs Steve en Mark krijgen prima. Vanmiddag was de New Rope String Band ook bij mij op school. Die hebben daar ook al een... Ja, in Zeist, ja, absoluut, ja. Dat was echt heel gaaf. Staande ovaties, zeker. Je ziet daar voor de tweede keer achter elkaar. Of is het een beetje anders dan vanmiddag? Ja, een beetje anders, maar het blijft nooit vervelen. En je blijft altijd maar lachen. Ik moet zeggen dat ik het leuker vind dan ik dacht. Ik heb mijn tranen in mijn ogen gelachen. Geldt dat voor jou ook? Ik dacht eerst van, is het kinderachtig, maar toen vond ik het ook gewoon slapstick. En het ging ontzettend op mijn lachspieren werken. Kinderachtig op zijn Engels, is altijd goed. Ja, is een ander soort humor, hè? Ja, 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 klopt. Nee, ik vond het leuk, hartstikke leuk. Het is de sfeer van een huisconcert. Het is de bedoeling dat we dat af en toe hier gaan doen. Misschien maandelijks, als het goed gaat. En achteraf jam sessie voor wie dat wil. Bye bye, viewers. Well, the whiskey is gone. But the pain's still there. My baby, she's gone.